Pieter, van harte gefeliciteerd A met je debuut en B met de eerste overwinning van dit seizoen. Ja, dank u wel. Ja, die overwinning was hard nodig, denk ik, na 2 gelijke spelen. Dus daar waren we echt aan toe. Dus denk ik nu een hele euforische stemming in de kleedkamer. Dus ja, dat is alleen maar goed. Ja, wordt de Polonaise gelopen? Ja, dat nog niet, maar iedereen zit inderdaad met dezelfde big smile als mij in de kleedkamer. Op basis van de tweede helft zeg ik meer dan verdiend. Ja, ik vind ook de eerste helft probeerden we te voetballen, maar het ging niet altijd. VVV die zakte vond ik erg ver in. Dus dan is het lastig spelen, zijn de ruimtes klein. En, uiteindelijk zijn we gewoon als team hebben gestreden. En zag je echt de tweede helft met het publiek erachter, dat is helemaal top. Met in die tweede helft de eerste grote kans voor Pieter Langendijk. Ja, ik kwam opeens, ik herinner me nog dat die back die ging voorbij aan de binnenkant. Toen opeens nog een man, toen kwam ik vrij voor de keeper. Ja, toen had ik het overzicht alleen niet meer. Het was echt zonde. Maar... Hij lag voor je rechter, hè? Ja, mijn rechter. Chocoladebenen, noemen ze dat. Toch tevreden over je debuut? Ja, zeker. Ik denk dat je werkt 8 jaar lang naartoe. Dat is echt denk ik wel een droomdebuut met een mooie overwinning op het einde. Dus, ja. Hoe komt dat bij een 19-jarige jongen binnen als de trainer zegt, jij gaat spelen tegen VVV Venlo? Ja, wel op zich onverwachts. Ik had het niet verwacht dat het zo snel het seizoen al meteen een basisplek zou krijgen. Dat was wel mijn uiteindelijke doel dit jaar, maar ja, het was wel, ik had het tegen mijn familie gezegd en vrienden. En dan werk je echt toe naar zo'n wedstrijd. Voor mij had hij ook al gisteravond mogen plaatsvinden. Ja, je zat gisteravond te stuiteren op de bank thuis? Ja, ik had vol adrenaline en wel lastig in slaap komen natuurlijk. Ik had er echt alleen maar zin in. Echt top. En hoe kijk je er dan op terug? Heeft het gebracht wat je gisteravond ervan van hoopte? Ja, op zich wel. Ik denk dat ik moest erg opletten dat ik geen balverlies leidde op eigen helft. Dat heb ik nog wel eens. Dat ik een slordig balverlies leid en dan kan hij nog alles in het mandje vallen. Maar de eerste helft gebeurde dat niet, de tweede helft ook niet. Jammer nog, assistie op Voskamp had ik nogal gehoopt, maar ja, lukte net niet. Dit smaakt ongetwijfeld naar meer. Vind je dat je genoeg hebt afgedwongen om volgende week tegen Willem II weer in de basis te staan? Dat is aan de trainer. Ik heb gewoon een heel goed gevoel hierover, maar ja, het is ook een debuut. Maar ja, de trainer bepaalt de opstellingen, dus ik zie het vanzelf wel. Johan Voskamp, matchwinner, daar is hij voor gehaald, hè? Ja, zeker. Ja, hij is gehaald voor bal in het netje te schieten. Nou, dat doet hij vandaag weer mooi, heel rustig en kan ik alleen maar van leren. 3 gespeeld, 5 punten. Dat is een seizoenstart, ja, die kan. Ja, nou, voor mij had het liever 3 gespeeld, 9 punten. Maar ja, zat hij niet in. Nu op naar meer overwinningen. Succes en bedankt voor je snelle reactie. Ja, dank u wel.